Bij schilderwerken begint men bij poreuze, zuigende ondergronden, altijd best met een onderlaag die wordt aangebracht met een grondverf. Mocht je direct een acrylverf of een latexverf aanbrengen, dan zou de sterk zuigende ondergrond het water namelijk direct uit de verf wegtrekken en zou deze niet goed hechten. Vooraleer je begint te verven, moet je zeker genoeg tijd nemen om de juiste primers te kiezen. Die gaat ervoor zorgen dat de onvolmaaktheden van de muur worden gemaskeerd. Gaat ervoor zorgen dat je niet te veel verf gaat gebruiken en gaat ook een perfect resultaat garanderen. Er bestaan verschillende primers. De prijs en de kwaliteit van die primer zijn afhankelijk van zijn samenstelling, van de dekkracht en ook van het isolerend vermogen van de primer. Met kinderen in huis weet je dat muren vaak als een canvas worden beschouwd. Stiften, roet, nicotine, koffie, insecten of vochtkringen resulteren vaak in muren met doorslaande vlekken. Om deze en andere vlekken te neutraliseren, behandel je een vuile muur best eerst met een isolerende grondlaag. Deze isolerende primer op acrylaatbasis is geschikt voor alle ondergronden, zoals hout, gipsplaten, cellulair beton, oude lagen verf die nog in goede staat zouden zijn. Het gaat zorgen voor een prima hechting van de eindlaag, maar ook voor een isolatie van bestaande vlekken. En het gaat ook voorkomen dat materiaal dat nog in het hout bijvoorbeeld zou zitten, gelijk tannin in eik of in kastanje, dat dan niet terug naar boven zou uitkomen. Daarnaast is deze primer snel drogend en goed dekkend. Een primer moet niet worden verdund, tenzij voor buitentoepassingen zoals gevels of bij gebruik van een verfpistool.